Wie in de vuurtoren van Breskens is, ziet dingen als de Westerschelde en het strand. Maar ook oude foto's van de omgeving. En heel veel schilderijen. Ja, en die schilderijen die zijn van u. Ja, dat klopt. Ja. Wat voor schilderijen zijn het precies? Het zijn olieverfschilderijen op linnen gemaakt en die zijn ingelijst ook. En het thema is een zeelandschap, zeeomgeving, alles wat met de zee te maken heeft. Nou, vorig jaar had ik een expositie in het Waterlandkerkje, in een mooie kerk. En toen vroeg iemand of ik ook interesse had om hier te exposeren. Want ze hadden voor het eerste jaar een expositie. Ik zei, nou, lijkt me leuk. En ik werd steeds enthousiaster. Eigenlijk denk ik, ja, het is wel uniek om hier in te richten. Het was best wel een karwei, maar wel leuk, want er passen ze ook hier. In totaal hangen er 16 schilderijen van Simone en allemaal dus in het thema zee. Je ziet mensen in het water springen, je ziet vuurtorens, je ziet het noorderlicht. Je ziet bootjes, zeilbootjes, nymfen die bij bootjes aan het water staan. En wie dat wil zien, heeft geluk, want de expositie hangt nog tot eind oktober.